Again. There's one more. Nice, Brady boys. Nice, yes. Don't be tired. Going on for this. Hij zit ons gewoon te die gas, maar hij heeft nog zo. Ja, die veld, ja, je afgeschopt is. Nice, Babben! Nice, Babben! Nee, ons gaan naar rijden, bro. 17 oktober. Ja, dat is klein. Dit is een 500 liter. Je kan het best kijken. Precies een light door. Dus elke keer nog weg is van, wat je kunt met Robben uit. Hier is maar meer vlees verliezen. Oh, ze kijken. Zo kan niet. Wat? Nee. Jij moet kijken, papa. Wat vang je op? Anders wil je die bal met zijn kop. Ik wil niet bakken. Wat is het mooi? Je ziet die omtrek hier zelf van, dus is mooi. Dat is toch niet mooi, leuk naar die bal. Let's do there, boys. There's one more. We zijn met hem, Mike. Not the ball. Ja, het komt mis. Maar betekent geen mis je hem heeltemal pas. Nee. Ik heb los met het ook. Nee, dat is niet worth it, nee. Shot, boys. We gaan hem zeer maken. Pieter, los alsjeblieft vol spoed. We zijn toen letterlijk van 3:30 af. Weer mijn half 2. Als ik naar klaar zeg, ga ik spelen met Johnny filmen. Dus ik kan niet nou zeggen, nog zo niet. Wat gaan we weer uitkiezen? Ja, klaar. Ja, want de kijk is in die station en oude gaat. Die zo afgeklinkt werkt, dus vind je niet. Ik zei eens 5:06 lopen maken. Evening. Big boundaries, boys. I don't need to just cross the boundary. Hij was nog niet, ja, dan is het ook zo. Yes, boy! Nice! Wat is het 28? Wie zijn het? Nee, maar is zo. Ja. Maar die onze boos of Nee, check it. you can run, so you can't run with the ball. Mohammed was big man. Yeah, he was making. You could see he was running too. Run! Oh yeah! Boy! Pieter! Pieter! Ik heb opgedacht voor net 3 wielen. Wat is dat er? Hier is Oh yes! Well done, Ajay. Thank you, Ajay. I hope you feel better. No. This is nothing for me, bro. I want to be first thing, come on. Because don't move, na. There's a second. Nice, boys. Running, boys! Yes!
Je hebt nou alle chips kleuren binnen wou of niet? Maar... Maar er was geen vloed, jongen, hè. Er was geen vloed, dus ik kon op. Ik kijk zich naar de van mijn bikkie. Nee, nee. Hey, mijn vriend, Ik weet nog niet waar het. Zo straks zit ons ook weer op. Het is in 2 dagen, dat we staan die klaar en kijk je thuis. Ik wist eigenlijk best wel Toen was je voor de was. Zal ik van meneer Ben gaan zoeken. Wel buiten, die klas die foto's meneer Ben zou eens bij de raad toen gaan alleen. Ik zal er net terug in. Ja, maar dat was wel confused. Toen waren wij echt van, dat was gewoon. En toen lukte het een beetje praten. En toen zei jullie wil net bij die seens wees. Ek ken julle. Maar dat was letterlijk net van meneer een vraag gevra door atletiek. Wow! Oh, sorry. Ja. Dat was wacht. Kijk eens waar het. Ik heb wel chicken wings. Ja, dat is niet mooi. Hulle is 'n halfuur gespeel hè. En toe dis sy ma se begrafnis die oggend. En dit het geskryf dat hy begrafnisbrug gaan gaan. Ek neem aan eksamen. Maar hulle was 12 3 halftyd teen as liefde vir Ja, Pieter! Nee, ja, maar 'n bad life. Rudy, hy het los, maar hoe weet jy nog dit met sy bed? Emma! Ik wil je fly. Sy maak dit geld vir daai sondag sessies. En is jy live? Jy moet 'n foto gaan. Okay, kom ons gaan. Dat vir sondag gaan we doen. Peter? Peter? Ek kan nie sien hoe kom nie. Ek dink dat almal net doen. Ja, ek doen. Hierdie hele span wil seker prakties in. Ja! Go! Ja! Lekker weer! Jy van die skool gekom het dat hy nie dink nie ek dink ek Ja, dit gaan goed. So met jy hier kom ons rugby gespeel het. Weet jy hoe ek het nou vir Roan gevra? Weet jy wie hy se daar heel lat materiaal? Daai na man. Dink daaraan. Hulle het hom altyd getackle, dan duik hy kop eers. Soos hy as spris, sy lyk Dit lyk of hy ja, dit lyk hy Rugby! wat hy sê. Wat doen jy dan? Dit is skotdraai. Ja, that's all right. Oh, Rudy! Chairman! Final! Dit was op die ja. Nee, Ralling is goed daar. Jy moet meer as 2 ouers kan vertel as 'n idee. Ja. wat is dit? Dus dat kan eigenlijk wel kijken. Als je dan hier nou begint vallen, is het Niemand En wil ik lijken op Everton veel. Dit is Mike. Niemand kan rijden. We zitten al 7 schoenen.
Ja, maar dat is ook goed. Pieter, die kortkant! Pieter zelfs jij stond voor stand te zijn. Ik weet het niet, maar die is goed. Grote. Dit is Ibrahim. Dat is het. Dan heb ik dat. Lekker Pieter! Lekker Pieter! Nou, krijg je hem niet aan bezit, Slorry. Pieter, is dat nou geheim of wat? De dag is op 7,5 graden. Oké, want ik kan het weer eens morgen doen. Weet je niet, ik drink ze helemaal goed. Ja, paneren! Sorry! Ik moest vertellen vandaag, ik heb aanvankelijk geboekt voor 15 uur. Ik heb een woord van kansen. Maar toen kwam amper. Ik moest het maar goed kopen. Om 2 poten boeken. Hier is die 14 over! Hoeveel kort ons? 10. 10! 13. Hier blikste. Hier is precies Als je nog hoort, dan kun je het achter, je kan niet val nie. Zoals je niet kan val nie. En je kan als ik een artikel Mike is jouw schuld. Mike is jouw Lekker schuld. wel. Jij zo al aan Jij hebt 4 ballen op 13 Ja, maar geslagen. hij ziet uit kak uit. En die bent gewoon Mike. Dus hij moet altijd voor elkaar